Kunnen de kopstukken mij verklaren waarom men meestal jeuk op de rug heeft? Juist daar waar men er niet bij kan komen om te krabben. En nu het tweede gedeelte van mijn vraag. Is er een oplossing voor deze moeilijkheid die zich vooral op gevorderde leeftijd kan doen gevoelen? U hebt ook wel eens gemerkt dat wanneer u een beschuitje met jam laat vallen, dat het dan altijd valt met de jam aan de onderkant. Het komt enkele keer voor dat het niet gebeurt en dat zo'n beschuitje weer voor consumptie gereed is. Het is een keer in Hengelo gebeurd. Eén keer in Eindhoven. In de strenge winter van 1928. Wel nu, dezelfde wet nemen wij bij het verschijnsel jeuk op de plekjes waar men niet bij kan. Waarom dat zo is, weet ik niet. De natuur vindt andere plekjes niet interessant. En u wordt verzocht daar te jeuken. En u kunt aan die wens niet voldoen. Nu, om dat te ondervangen, zijn er handjes in de handel gebracht. Met lange steeltjes. En die schuift u achter in de rug, want daar doet zich het euvel voor. En daar maakt u een krabbende beweging. In Frankrijk zelfs zijn er handjes in de handel die bewegen. Dat wel wat ver gaat. In Amerika heb je handjes, die doe je in een stopcontact en die gaan dan krabben. Zelfs in de winkel. Heeft natuurlijk wel gevaar. Ik heb een tante gehad en die had ook zo'n handje gekocht met een bepaalde voltage. Toen ging ze op reis en kwam in een hotel waar een geheel andere stroomverstelling was. En argeloos liet ze het handje in haar rug zakken en dat begon daar zo vreselijk te woelen dat ze haar beklag heeft ingediend. Ik vind zulke bewegende handjes te ver gaan. Ik vind het te ver gaan omdat je dan net zo goed aan een voorbijganger kunt vragen: wilt u dat even voor mij doen? U weet? Waarom het komt dat dit verschijnsel op gevorderde leeftijd optreedt, daarover kan ik u niet inlichten. Ik weet niet hoe dat komt. Ik weet alleen dat er op de Veluwe is een tehuis voor bejaarden. En dat heet de Krabbenbossen. En nu vraagt u wat daartegen te doen is. Mijn advies is niet oud worden. En het huidige verkeer helpt ons daarin. Bent u voetganger? Ja. Bent u? Nou, dan is de zaak al heel eenvoudig.